En toen kerst in hielpen eigenlijk, nou ja, toen kerst wel 3 uur een film maken. Ja. En toen bloest die verbouwers van, oh, die dit mooi, die dat mooi. Ja. Maar chits op paard naar je Noordertaal, naar je Noorder Friese groen. Maar chits op paard, ja, kom aan mij, Virina droen. Een van de mooiste treinstations van het Loon, vind ik. Midden in de Grijde, prachtig Loonskip en dat schitterende Iselmaatstedje daar. Het verhaal van Hielpen is een prachtig verhaal. Skipveert, handel, zee en die skippers die namen de prachtigste zaken mee naar Hoesta. En sa water in dit stedje dan ik een geweldig rieke cultuur ontwikkelen. Meubels, schilderkunst, klaaiingen. Ze helden het oeralwij en maken er Hielper kunst van. En het mooiste, ze kunnen die alle je vertellen in haar eigen unieke taal. Hielpen telt nog geen 1000 inwoners, maar is vanzelfs wel een van die alven. Ja, precies. In de middeleeuwen groeide Hielpen uit tot een wichtige haven- en handelsstad. Oh ja, Maar het hoogtepunt lag in de 17e en de 18e eeuw. De stad werd riek. En vooral uit het eerst zeegebied werd van alles ongeslepen hierhinnen. Bij de noos naar de zee en de reg naar het achterloon ontwikkelen Hielpen hem op een heel eigen wijze. Bij minder invloed vanuit het Friese loon en meer vanuit oorgebieden. En ja, ook een hele eigen taal. En als dat allejaar die geschiedenis, cultuur en taal in één persoon bij elkaar brengt, dan komt het hieruit. Bij Hielpenschilder Tieter Stalman. nou, het ziet er hier prachtig uit, maar ook heel oud. Ja, nou dat is ook heel oud. Wie schilderen al vouwer generaties van veer op zongen. Hielpen is een handelsplak van vroeger. Ja. En dat is al begonnen zo rond 1650. En in die periode, tot aan 1800, gingen de Hielperskippers naar Scandinavië, Zweden, Noorwegen. Maar ook de Baltische staten, Letland, Litouwen, Rusland. En daar wordt voornamelijk het holdkijpen voor Amsterdam, voor de skippen. En ook voor de huizenbouw. Maar belangrijk om die link naar de taal te lezen, dat wie natuurlijk het Scandinavisch. En Ja. dat is hier door die intensieve handel die dat hier in Hielpen komt. En beter praat je wil ik oors dan in de rest van Dus Friesland. dat is net alleen nog in de schilderkunst waarom te zien, maar ook zeker in de taal. Ja, het is vaak zo. In Hielperwadden, typisch Hielperwadden, ben ik heel vlug oernoemd, omdat de Hielpers worden handel dreven. Ja. Maar de meesten in Scandinavië hoor dus een taal wordt vaak eigen maken op een schip. Zodat ze wat makkelijker communiceren Ja. gewoon met mij Utrechtse mensen. Ja. En de taal in Hielpen is specifiek zo en ook zo blind, omdat Hielpen eigenlijk door trekkanten in het water leidt, vroeger de Zuiderzee. En dat we isoleren van de rest van Friesland. Ja. En doordat men altijd oriënteren we op de zee, is de taal heel waarschijnlijk ook het langst blind. Nou, dan gaan we die kant mooi uit. Ja. Nou, dit, dan gaan we heen naar rechts, dan gaan we de Niest op. Ja. En de Nieste zei het al, nie. Dus het nieuwe gedeelte had er vroeger bij ombouwd wordt, in 1700. Omdat er vaak wel dik trobrekken werden. Toen hadden ze van, we gaan hierheen bouwen en aan deze kant van Hielpen zitten we het veiliger. Ja. En daar gaan we eigenlijk de nieuwe steen, Een nieuwe de nieuwe street stad, eruit, ja. nieuwe streten. Nou, we staan hier bij de Hielper Tour, de Hielper Cerke. Een bijzonder plak voor Hielpen. Allereerst in Zand in 1800 werd een bijken voor de skippen Ja. op de Zuiderzee. Je zongen we de grote tour. Die is ongeveer 44 meter hoog. Zo je boven het land uitkomen. Dus, Maar wisten van je maar we heen. hier maar we heen, ja, dat is Hielpen. Ja. En de tour op zich is heel bijzonder, omdat dit is eigenlijk nog de likjevorm. Want er stond vroeger hier een beuknest, een zuidbeuk. Omdat er gewoon veel meer cirkelen in. Ja. En het is voor mensen die nog op zee zijn, op water, is het wel heel bijzonder. Want als het hem zocht, staat er eigenlijk scheef. Nou ja, wie hoop je altijd maar aan dat er omvalt voor hem. Maar hij staat eigenlijk scheef. Een licht beetje naar die kant. Ja, hij helpt het oor. Ja. Als het goed oplet haast, dan herkent ze wat patronen in de taal. Wordt naar scheef en zee,
klinkt als skeef en zee. En de tjerke is hier net een beken, maar de serke is een bijken. Omdat de toer best haig is. En wat dienen die skippers nou in Scandinavië? En daar wordt voornamelijk het hout kijpen. Oh, daar wordt het hout kocht. Beter praat je weer likoors dan in de rest van Friesland. Een likoors. Dit is eigenlijk nog de likjevorm. De likjevorm. Likje of lik is dus lieds. Let maar eens op. Nou, en hier gaan we dus richting de likhuizen. En je likhuizen zijn heel bijzonder voor hielpen. Bij het ene likhuis zit ook een mooi graadhuis erachter. En je likhuizen, dat jouwt aan dat de vrouw liet in de zomer, als de man liet op zee wieren, ging de vrouw liet in het likhuis. En soms wordt wel gezegd, ja, maar dat is een vakantiewoning. Maar dat is dus niet zo. Het is bedoeld omdat het graadhuis, je het onderhaalt in scheenmeikjen heen. Ja. En dan gingen de dames dus in het likhuis, want dat was gewoon makkelijker. Dat we makkelijker kind te houden. Juist, ja. En als ze dan weer omkwamen, nou, dan gingen ze dus in het grote huis met een man liet. Dus Dan gingen ze weer over naar het ja, dan gingen ze ja. groot huis. Ja. Dus dat weer dus eigenlijk het gebruik. Titus kan het goed vertellen, maar jongen, dat liet er liever een oren oer. Zo klinkt toe. Chits krijgt help van Ike Blom. Zo klinkt toe, zo klinken je. Zo klinken je. Zo klinken je. Ja. Van plak naar stee. Van plak naar stee, van zee naar land. Ja. Van mem op, nou en disser, die vond ik toch echt wel nieuwsgierig. Want het is een oma en dakje, maar geen CH. Zoals Nee. dochter, het is net dochter, maar daughter. Daughter. Het heet ek Vanebon kunnen wezen. Vaneboon, dat is... Maar dat ek daughter. Ja, maar waar komt dat bij, Vaneboon? Van Famkes ben. Zong me in alle Friese talen. Als de touw voortgaat en als uw schilderwerk voortgaat, dan gaat de ziel uit hielpen wij. Ik zeg echt, als de cultuur uit een plakje wij gaat, dan verdwijnen er ook horecazeiken, dan verdwijnen er ook orenbedrijven in daar dienstverlenend om bijna in gaan voort. Ja. En dat is het belang van cultuur. Cultuur is de ziel van hielpen. Daarmee komt er een publiek niet hielpen, het hielpen zijn wel. Ja. En daardoor krijg je dat hielpen toch bestaan kan. En doe kerst in hielpen eigenlijk, nou ja, doe kerst wel 3 vouwen film maken. Ja. En doe blues die verbouwen van, oh, die dit mooi, die dat mooi. ja. Ja, maar wij zochten even kwart bij de repetities van een hypermodern toneelstuk. Oer 800 jaar hielpen. Met rare robots en zwieren tanks. Dat is even orencultuur. En in plannen mee helpen dan? Oh, ik net met erop. Vertel. Mijn werkelijkheid, dat wie net de werkelijkheid. Maar ook hier treffen we hardcore hielpers. Die als de mem en de heid van Titus. Hielpen die heeft een hele rijke cultuur. En dat willen we graag leven. En dat willen we graag levend houden. En dit is onderdeel Dit daarvan. is onderdeel daarvan, ja. En hoe zie je met de toekomst van de Hielpertaal? Ik praat je altijd te hielpers. Ja. En ik kom ook in een leugenbank Ja. van hielper. Ja. En dan praat je kijk hielpers. Maar dan ben ik Friesen bij. En dan zeggen ze wel eens, jongens, je moet ook eerst hielpers praten. Want je moet je hier ook al zo lang. Ja, ja. Dus dan moest ik hielpers praten. De taal die ons verbindt, hok klinkt dient en hok klinkt mint. En jou het terug met vosjes en verhalen. Van plak naar Stefan Seenheiland, van mem op dochter en van veer op zon. Met jits op pad naar oren taal, naar oren Friese gronden. Met jits op pad, ja kom maar mij, vier in het rond. Het is rijkdom dat de toren bereikt het oasis. Dus eerst weer komt in mijn wij, zo klinkst toe, zo klinken je. Leeuw mijn namen, dat soort voerelijke baskies. En wat is Basker? Ja, trots, gruts. Gruts. Ja, mooi. Van west naar oost, van zuid naar noord. Het dus maar zongen op een fiets of boot. Met jits op pad naar oren taal, naar oren Friese gronden. Met jits op pad, ja kom maar mij. Vier in het rond, vier in het rond. Nou, gaan we het dan maar even doen, hè? Nou, inderdaad. Lijkt het een beetje goed? Ja, keurig. Mooie nieuwe variant leert. Mooie klanken. En jongens, na je week, ben ik weg.
En hoe just dat dan voor je? Hoe Het komt dat sterft uit? uit, ja, het sterft uit. Ja. En Heineken. De taal is Heineken. Ja, Heineken. Ja, Heineken. Ja, op het eind.